Voordat we gaan beginnen, kun je me in 5 seconden vertellen wat het antwoord is op deze vraag? Het antwoord is 7221. En ik weet dat de meeste mensen dit niet zal lukken in 5 seconden. Maar aan het einde van deze video lukt jou dit wel. En met een beetje oefenen reken je dadelijk sneller dan een rekenmachine. Je vrienden zullen versteld staan hoe jij dit kunt. Dus laten we snel gaan beginnen. De eerste situatie. Vermenigvuldig een getal met 2 cijfers met 11. Bijvoorbeeld 52 keer 11. En dan bedoel ik niet de methode die je op de basisschool geleerd hebt gekregen. Je pakt namelijk die 5 en die 2. En vervolgens tel je die 5 en die 2 bij elkaar op en je hebt je middelste getal. Dit is het. Ander voorbeeld. 36 keer 11. Ook hier, je pakt de 3 en de 6 over. Vervolgens tel je die bij elkaar op en je hebt je middelste getal. Super simpel. Maar ik hoor je denken, wat als de som van deze twee getallen nou 10 of groter is? Zoals bijvoorbeeld bij 74. Ook hier pak je de 7 en de 4 over en vervolgens tel je die weer bij elkaar op. Dat geeft 11. De enige extra stap is dat je de linker 1 overhevelt en dat maakt 814. Dat is hier het antwoord. Het nadeel is dat deze methode alleen maar bij hele specifieke sommen werkt. Gelukkig zijn we pas net begonnen, dus laten we snel verder gaan met de tweede situatie. Vermenigvuldig een getal met 2 cijfers. 2 eigenschappen. Het eerste getal moet hetzelfde zijn en het tweede getal dat moet een 5 zijn. Bijvoorbeeld 85 keer 85. Het eerste getal is hetzelfde en het tweede getal is 5. En hoe werkt dit nu? Want ik kan me voorstellen dat je denkt, dit kan ik toch niet supersnel uitrekenen? Dat kan wel. Je pakt namelijk het allereerste getal, dat is 8, en die vermenigvuldig je met eentje verder. Dat is 72. 5 keer 5, dat is 25, en die plak je erachter. En dan ben je al klaar. Dus bij 95 keer 95 doe je in gedachten 9 keer 10, dat is 90. Je plakt er 25 achter en je hebt je antwoord. Dat had je niet gedacht, hè? En nu komt het bij de derde situatie. Vermenigvuldig een getal met 2 cijfers en ook weer 2 eigenschappen. Het eerste getal is hetzelfde en de som van de laatste 2 getallen moet samen 10 zijn. Bijvoorbeeld 36 keer 34. Nu geldt dat het eerste getal hetzelfde is en de som van 6 en 4, dat is gelijk aan 10. Nu moet je 2 stappen volgen. Je pakt als eerste weer de 3 en die neem je over. Die vermenigvuldig je met 4. Hier komt 12 uit. Vervolgens doe je de 6 en de 4 gewoon met elkaar vermenigvuldigen. Dat is 24 en dan heb je je antwoord. Ik ben benieuwd of je deze som nu wel in 5 seconden op kunt lossen. 6 keer 7 is 42, 3 keer 7 is 21. Dit is het. Was het jou nu wel gelukt? Dan ben ik benieuwd hoe je dit nu supersnel in gedachten oplost. Laat het weten in de reacties. Je kunt nu sneller rekenen dan een rekenmachine. En met wat oefenen word jij alleen nog maar sneller.